Mali Mali, Mali don't want to get when I do it. Mali Mali, Mali nyana fimba una. Mali Mali, Mali don't want to get when I do it. Mali Mali, Mali nyana fimba una. Ja, ik wil eigenlijk wel een overhemd die hier wat bij past. Wat heb je er? 5 of 6? Wat Dit is is het? een 5. Oh ja, nou, moet dat net kunnen denk ik hè? Ja, pas wel. Wij hadden eerst gewoon kleine maten, en mijn moeder en ik. En er komt een man binnen. En toen de tijd waren dus Capri's 3/4 broeken die waren in. En die man past een 2XL en die was te klein. Dus toen zei mijn moeder van, volgend jaar hebben we 3XL. Dus zo gezegd, zo gedaan. Dus dat jaar erop, die man komt ook echt terug. En die past die 3XL en die was te klein. En die komt die paskamer uit en met tranen in zijn ogen. En dat raakte ons echt diep. Dus toen zei mijn moeder van, weet je wat, we gaan radicaal over. We gooien die kleine maten eruit en we gaan op zoek naar grote maten. En we gaan ons helemaal specialiseren. Ik denk toch die. Oh, maar jij van mij de knoopjes losmaken. Hoeveel hier binnen jou hier al klant? Nou, ik denk inmiddels een jaar of 5, 6. Ja. Ik ben, dat is nog wat een verhaaltje, voor 8, 9 jaar terug opgehouden met roken. En ik was altijd een hele leuke, slanke kerel. En nu ben ik een hele leuke, dikke kerel. Dat komt er allemaal bij. En dan moet je wel een adresje hebben waar je kleren kunt kopen. De andere winkeliers of hun personeel, dat weet ik niet precies. Die zijn gewoon zwaar onbeschoft tegen klanten. Dan zeggen ze van, nou, je bent te dik, je bent te vet, ga maar afvallen. We hebben niks voor je. Ja, moeilijk. Ook moeilijk om wat leuks te vinden. En dan, je moet toch wat aan, dus dan zit het niet echt lekker en je bent niet tevreden. Dus wat dat betreft, heel leuk dat dit soort winkels er nog zijn in Nederland. Of ze gaan naar een winkel, hebben ze eerst gebeld van, hebben jullie grote maten? Ja, we hebben zoveel grote maten. En dan, ja, hebben jullie echt op voorraad? Ja, we hebben genoeg op voorraad. En dan komen ze en dan hebben ze één ding, donkerblauw of zwart. En, dan, en hier is heel veel keus. Heel erg veel keus, zeggen de klanten. Ja, kan ik zo thuis komen? Ja, absoluut. Ja, Ja. zien. Graag Tot de gedaan. volgende keer. Tot de volgende keer. Rood vind ik hem. Ja, Ja. dan gaan we gewoon voor rood. En waarom alleen nog voor man? Omdat vrouwen zeuren. Dat moet er niet in, hoor. Tuurlijk wel. Nee. We hebben wel grote maten voor vrouwen gehad, want de klanten van de vrouwen van de klanten die zeiden wel eens, moet je voor mij ook wat leuks nemen. Nou, dan komen de vrouwen binnen en dan zag je gewoon maatje 48. Nee, ik heb maatje 42. Dan propten ze zich in een maat 42, komen ze de paskamer uit en dan was het onze schuld. Dat het niet paste. Maar ja, als je dus 6 maten te klein aantrekt, ja, dan dat zit nooit lekker. Lastige klanten. Ja, en dan 8 op een dag, nou, daar word je ook niet blij van. Dus hebben we het maar gewoon keurig in een doosje gedaan en naar het leger de Zijls gebracht. Blauw past mooi bij je broek. Ik heb hem ook in het grijs. Ik vind het fantastisch. Ja, het is weer echt met mensen omgaan, elke dag is anders. Je weet van tevoren niet van wat er gaat gebeuren. Nou, en wie er langs komt natuurlijk ook niet. En het is, ja, ik vind het leuk om met mensen te werken.